Hallo en leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video. Nadat we met de camper bij de garage zijn geweest voor het zonnepaneel en het kastje ertussen, hebben we hem geparkeerd onder de afdak en mocht de caravan naar voren. De camper heeft genoeg gereden de afgelopen tijd. We hadden meer dan 10.000 kilometer gereden, dus hij verdient zijn rust. We nemen voor de volgende trip de caravan mee. En ik ben hem al bezig met inpakken, want we moeten vanuit de camper spullen overhevelen naar de caravan. Ik ben het natuurlijk weer gelijk aan het uitzoeken wat hebben we wel nodig, wat niet. Dus we sorteren steeds een beetje. En nu ben ik bezig en ik zal even laten zien wat ik aan het doen ben. Nou, jullie zien het al. Ik zal het even zo doen. De tent ligt klaar. We hebben het grondzeil erbij. De stokken, die leggen we altijd in het midden. In de bakken ernaast ga ik van alles neerleggen. Alle spulletjes verzamel ik. En het servies ben ik alweer aan het inpakken. En de pannen verstop ik alweer daarin. Dus het is even uitzoeken wat gaan we gebruiken deze keer en wat moet ik pakken. Maar we hebben ruimte genoeg. Het lijkt een kleine caravan als je er zo in staat. Het is niet veel, maar we hebben ruimte genoeg. We hebben opbergruimte. En ik ga weer verder, want er moet nog het een en ander gebeuren. Maar in ieder geval, de voortent ligt erin en het grondzeil. En dat is het belangrijkste, want we gaan op een camping staan. En het moment dat ik de camper in ga pakken, gebeurt er dit. Ik zal even de camera naar beneden laten. We kunnen niet inpakken of vertrekken zonder Hoagie, want hij zorgt altijd dat hij erbij is. Dus ook nu ligt hij alvast klaar in de caravan, zodat wij niet zonder hem kunnen vertrekken. En loop ik nu weer naar de camper om daar spulletjes te halen. Gaat hij mee en gaat hij daar liggen. Dus hou alles goed in de gaten en zorg dat hij altijd mee kan. Nou, ik heb het een en ander ingepakt. En het wordt tijd dat ik ga schoonmaken. Want voordat we vertrekken maak ik altijd nog even een keertje schoon. De koelkast even lekker fris. Ons mobiele toiletje nog een keertje helemaal schoon. Als we terugkomen van vakantie doen we dat uiteraard ook al. Maar voor vertrek vind ik het ook altijd wel even lekker om nog even fris te vertrekken. En daarna ga ik de koelkast vullen. Gaat onze kleding erin. En ga ik de spulletjes in de auto leggen. En ik denk dat we dan klaar zijn voor vertrek.
gezien zijn we weer vertrokken. We hebben alles netjes ingepakt. We hebben de caravan eraan gehangen. En we hebben ons huis verlaten. En ik had nog gezegd dat we of naar Frankrijk gingen of naar Nederland. Ligt eraan aan het weer. Nou, we hebben even de weersvoorspellingen bekeken. En we blijven lekker in Nederland. Want de weersvoorspellingen zijn super goed. We zagen iets van 22 tot 28 graden volgende week. Dus ja, waarvoor zouden we dan de kilometers maken en naar Frankrijk gaan? Het was wel even nog een kleine twijfel, omdat we echt al super lang niet meer in Frankrijk op vakantie zijn geweest. Uiteraard, als we naar Spanje rijden, rijden we er doorheen, maar dan is het niet echt vakantie. Dus we wilden eigenlijk ook wel weer het Franse leven proeven, maar we dachten, we hebben in de vorige reis zoveel kilometers gemaakt. Laten we het maar lekker dichtbij houden. Dus we zijn onderweg. En we gaan naar een camping met een geitenboerderij en een kaasmakerij en landwinkel en van alles erop. Dat vonden we wel bij ons passen, want ik had ook nog een hele grote camping gekeken met zwembaden, animatie en al dat soort dingen. Ik dacht, ik doe totaal iets anders dan de vorige reis. Maar na snel kijken dachten we, nou, misschien toch wel een beetje extreem druk voor ons. Dus laten we maar lekker naar een kneuterige boerderijcamping gaan. Dus we zijn onderweg. We zijn op de weg naar Winterswijk. Nou, als we vertrekken zijn we altijd druk met inpakken en alles schoonmaken. En nu waren we natuurlijk vergeten onze pillen in te nemen. Dus ik klim even de caravan in en pak onze pillendoosjes. Die gaan we nu even nemen. Hoort erbij, hè? Normaal is dat het standaard ritueel gelijk innemen als je wakker wordt. Maar we waren nu met ons hoofd ergens anders. Dus we gaan ze even innemen nu. Een klein stukje verder gereden en Gideon is even naar de tankstation gelopen voor een broodje en een drankje, want het is ondertussen een middaguur, dus we hebben wel zin in iets lekkers. Ik ben benieuwd waar die mee komt. Ik denk een koffie en een broodje, maar we zien het wel. Zie je de baas al ook? Ja, daar komt hij. Bijdraaien. Nou, wat heb je gescoord? Over lekker, maar over slecht. Een cappuccino. Omdat het gewoon kan. En dan loop ik die zaak binnen. En dan denk ik van, wat ruik ik toch? Ik ruik snack. Ja, dan laat ik me weer verleiden door twee kroketjes. En en een saisbroodje. Dus nou ja, dat dan maar eigenlijk, hè. En dat het op maandagmorgen. Ach ja, hè? Snoepen is waar Gideon goed in is. Ja, ik vind het gewoon wel lekker. Ik kan niks aan doen. Gevoelsmatig, maar Ach, nou, ja. Wij gaan even lekker eten. En dan gaan we onze reis volgen.
Nou, we hebben de pootjes uitgedraaid, dak open gedaan en nu gaan we de stokken pakken van de voortent. Want het is tijd om de voortent eraan te zetten. Nou, dit is in ieder geval de derde keer dat we onze voortent aan de caravan gaan vastmaken. En ik moet zeggen, ik heb nu echt een heel erg goede manier gevonden om de voortent goed aan te krijgen. Moet ik nou vanaf achteruit beginnen en dan naar voren werken? Of moet eerst maar de tentdoek aan de caravan vastgemaakt worden? Want ja, de meeste caravans hebben natuurlijk zo'n mooie pees. Zo'n mooie rail met zo'n pees erin. Nou, wij hebben dat dan niet hier aan de zijkant. We hebben gewoon een... ja, niet zo'n rails lopen. Wat we wel hebben is hier zeg maar, aan de bovenkant een rails, waar zeg maar, dan de pees van onze voortent ingeschoven wordt. En wij hebben namelijk twee bogen, omdat zeg maar, de caravan eigenlijk te laag is. Hè? Omdat als je goed kijkt, dan ja, kom ik met mijn hoofd eigenlijk aan de bovenkant van de caravan uit. Vandaar dat we ook een opzetdakje hebben. En daardoor hebben ze bedacht bij Reda, want daar hebben we onze voortent vandaan. Reda uit Barneveld. Dat ze hier een extra boog hebben gecreëerd. En die boog die komt zeg maar, net zo hoog als het dakje van de Ereba zelf. En zodoende hebben we dan zeg maar, extra verstevering. Het eerste deel is gedaan, maar je merkt dat de temperatuur omhoog gaat. Want onder zo'n tent en dan een beetje klussen. Oh, ik begin nu al te zweten. Warm. Ja, en de eerste boog zit er dus op. We hebben eerst de voortent eraan gehangen aan de caravan. Nu de boog gemaakt en de boog erin gehangen. En zoals ik zei, we hebben twee bogen. Dus dan gaan we de tweede boog eraan hangen. Of in ieder geval in elkaar zetten en dan aan elkaar koppelen. Dus nou goed. En halverwege. Schiet aardig op, moet ik zeggen. Nou, we hebben de luifel staan. We zetten de zijvakken en de voorflappen er later wel aan. Dan kunnen we er een voortent van maken. Maar voorlopig is de luifel prima. Wij gaan even wat drinken pakken, de stoeltjes en de tafel buiten zetten en even genieten van onze rust en ons prachtige uitzicht, want dat hebben we wel verdiend. Hogie en ik zijn even het weiland ingelopen. Dit is het uitzicht wat we hebben vanaf de caravan. Je ziet de tent nog achter ons. En het werd ons verteld dat 's avonds in dit weiland ook wel eens rennen. Ik wilde rendieren zeggen, maar ja, die hebben ze hier niet hoor. Maar reetjes lopen. Dus we gaan vanavond even op de uitkijk zitten. En aan deze kant zie je ook voor mij nog twee campers of caravans staan. Dus dit is de campingplekken met uitzicht en we zullen later nog eens even een rondleiding over de camping geven. Naast de geitjes hebben ze ook nog vogels, zag ik. En ze hebben een proeflokaal, een restaurantje, een winkeltje, dus er is echt wel voldoende te doen. Maar dat gaan we later gewoon even op ons gemakje doen. Eerst even lekker lopen, Togi. En dan gaan de beentjes omhoog. Thank you.